kraaien? De nieuwe crossgekken bij een ander en oude Amerikaan mensen gekken, ja, zo kun je dat bestellen. Ik vind het prachtig. Ah, dit is maar een babymotor. Wij noemen het een babymotor. Als je daar die ben kersengrut zeg maar, qua inhoud. Ja. En dan krijg ik piekenvel. Ja, echt? Ja, dan word ik oors. Ja. Het maakt uit wat voor auto dat is, had er maar een achterslinder in uit. Ja. En Horswien zie je net wel komen? Nee, in principe niet. Nee, het is mooi om te zien, maar ja, als er net een achterslinder in uit, dan komt het net binnen. Daar ben je er al. Je kent het al, hè? Ik hoor het al. Dat is mooi. En de graaf van geweld, hè? Dat is het. Nee, dit is een hele zeldzame auto. Een Pontiac GTO Judge van de jaren 60. Hij is vandaag. Ja. Ja. Prachtig ding. Ja, ik ben de superweesman. Ja. Ja, dan word ik wel rijden, hè? Ja? Wat moet ik zeggen? Heel wel. Ja? Ja, over 400 pk. Dus, En riest er nou een soort in? nee, dat is net de betaling. Nee. Nee, hier op draaien, fjouwen. En dan doen ze rustig om. En crossen jouzelf, hè? Had ik vroeger wel die, maar ook niet meer. Nee? Nee. Waarom dat? Ik ben ook al hard. Ja. Dus dat, maar mijn tante zei ze krast werden. Mijn huid is 84, die kraste vroeger al. Dat is een van de eerste dit hier mij die in Halm op auto krast. Dus we gaan, het stroomt erop bloed. Het crossgebied dat is in Haarlem dat gigantisch. Ja. Ik denk Wat is dat? Nou, dat wordt je maar een paplepel ingeven, denk ik. Hard op zon. Het is hier een groot familiefeest. Ja, en hier de besmette horen. Ken er ik het zonder? Nee? Nee, beslist niet. Want wat gebeurt er dan? Nou, daar word ik net gezelliger van. Nee. Dan word ik oors. Chagrijnig? Ja, ik ben in deze wel blij dat het seizoen altijd weer oren is. Maar ik ben nog volle blij dat het weer begint. Dat is helemaal perfect. Hij heeft het erin. Dit is mooi voor die tijd. Maar ja, de jongens die met krijgen een stapje verder in, er wat meer vermogen en alles. Ja, schitterend. Ja. Geniet ik van. Ja, hè? Ja. Zo nou en dan mag ik zelf wel eens even reden, nog een PPR in, even trainen of zo. Ja, kun je even je hart luchten. Ik zeg al jouw eigen van je zoen eigenlijk nog even om mij doen. Ja. Nou, dat over net. Zolang dat ik er ben ik op een kras. Ja. Zit er maar net door in. Ik hoop het al. Goeie. Wat ben je onder van? Nou, dat zust wel, de was van Lino Helly. Oh ja. Het kan nou, hè, het een mooi droog haar is. Ja. Ja. Oh, je mos zit mint. Ja, die is er binnen. Hij ziet jou een beetje uit te laten, hè? Ja,
Ja, dat al. Zullen we ons nou een bij hem zijn om hem te pesten? Ja, zit maar in bij hem. Ik Ja? ga helemaal naar hem toe. Ga maar in. Noeska! Noeska! Goeiedag. Ja! Dus jouw ziet een vrouw hebben nu een beetje uit te laten. Ja! Maar zat de zin heen met wel naar het zin te gaan. Ja, goed. Hoe best. Ja, ja. Ja, ja. Dat is mooi zo. En Ja. als je nou aankomt, ze hebben eigen hobby's. En hij kaarten. Hij heeft van dit spul, van die kaarten allemaal. Katerrommel. Prikken. Ja. Nou ja, dat was ze zelf. En ik heb mijn hobby dan niet hokken en in het huis heen wat opknappen en alles. En straks komen we weer terug. Ah, ik had er geen moeite mee, hè, tussen is. Nee? Nee, helemaal niet. Ook dat sommige jaren, we hebben een les bij de Aldi en die cashier en die vertelde van, als ze kwam, die vond het vreselijk dat ze kwam naar het huis weer. Nou, daar heb ik helemaal geen moeite mee. Nee, Ik ik vind ging het er heerlijk. zo aankomen, maar. Ja. Ja. En als ze voortlang niet maar mooi in mijn auto. Dus, Geen probleem.